We zitten hier op de camping in Yosemite. Schoon uitzicht. De halfdome zit achter die bomen. Daar komt Jessica. En de zon is aan het opkomen. En de rotsen aan het verlichten. En daar is ons tentje. Ik ga eens zien of dat ik jullie een zicht kan geven op de halfdome. Daar is de halfdome. King of the best, king of the best, king of the best, king of the best, king of the best. Not that I'm afraid of the flames burning of us, that's not it, it's that you don't stop through areas like this. And it said turn on your headlights. Did he do it yet? No. Do we have our headlights on? You betcha. We do it from the time I leave the lodge. That seems like self-explanatory to me. Okay, very cool. This is young man's job. Young man, young woman. Ooh, that's a good one with the logs burning. There you go. That's a good one. Okay, very exciting. They are trying to keep it from jumping across the road. That is their objective, right? It's nothing more than that. Keeping it from on that side of the road. Because if it goes to the other side of the road, what is it? Another fire. It's another fire because the road now will separate the two fires. So their objective is to keep it on that side of the road. Okay. Daar is de bezoeker. Ah, Jessica heeft zand in haar schoenen. De pracht. Niet te geloven. Gewoon niet te geloven. Nog altijd aan de Panorama Trail bezig. We komen normaal dichter bij de Illilouette Falls. Ja, hier gaan we. We zijn nu aan een brugje gekomen. En zien wat er op dit bordje staat. Ja, dat je niet mocht rennen en dat. Ja. Never. Het staat op dat je nooit mag een riviertje passeren boven een waterval. En als je hier kijkt, want er loopt hier een waterval naar beneden.
En die brug gaan we nu overgaan. En daar weer een dikke squirrel. Still hiking the Panorama Trail, going up towards the dome. Uitzicht van de valley. Maar we moeten blijven gaan. Nog een lange weg te gaan. Het blijft hier klimmen. Aan de triskaal. En daar zie je de halfdoom verschijnen. Ja, nog altijd aan het wandelen. De views. De doom die altijd maar dichter komt. Vooral de views. Het is wel bewolkt geworden. Je ziet het. Enkel nog daar wat blauwe lucht. De rest is hier allemaal overtrokken geworden. Hopelijk begint het niet te regenen. Ik zeg, beide domes in één shot. Met de waterval daar nog. Mooier dan dat wordt het toch niet, hé. Dus we zijn altijd bezig met de trail. Naar beneden. Ah, we komen al een bordje. De waterval. Ja, we zijn hier nu bezig. We zijn hier nu aan het finishen in het donker. De Panorama Trail. Hier is Jessica. Hij heeft toch al wat schrik gehad.
Kijk, het is donker. En ze zijn hier nu. Ah, ga maar ze. Ze ziet Jiska in het donker aan het stappen. Nee, later.